Vandaag krijg je het eindoordeel van de HBM 6PK Low Noise Compressor. Ik heb hem al enige tijd in gebruik, dus ik kan er wat van zeggen. Welkom bij Harry de Ferryman. Ik ben Harry. Vind je dit soort filmpjes nou leuk? Graag duimpje omhoog. Wil je er meer zien? Abonneren, belletje aanklikken, word je op de hoogte gehouden van wanneer ik een nieuwe video upload. En dan gaan we snel naar de compressor toe. Ik had er verschillende vragen over gekregen van hoeveel lucht geeft je nou in het echt. En je moet hem leeg laten lopen en meten hoe lang dat je er dan over doet voordat je vol zit. Dat gaan we allemaal dus doen. We laten hem helemaal leeg lopen, 0 bar erin. Starten we hem op, kijken we hoe lang dat je erover doet om hem vol te krijgen. Nou, dan kunnen we uitrekenen hoeveel liter per minuut dat je doet. Maar in principe is dat niet eerlijk vanaf 0 bar. Want normaal slaat je aan bij 6 bar en dan vult je hem tot 8 bar. Nou, dat is 2 keer 150 liter, want dat is de tankinhoud. Dat is 300 liter. Dan moet je makkelijk binnen een minuut kunnen doen, want ze geven op dat hij netto 400 liter geeft. Begin je op 0 bar en je vult hem dan tot 8 bar, dan zal dat waarschijnlijk hoger uitkomen als 400 liter per minuut. Dus dan gaan we alle twee proberen, van 0 tot 8 en van 6 tot 8. Zullen we eens kijken of daar een verschil in zit. We gaan de stroom meten. Daar heb ik een snoertje voor gemaakt, alsjeblieft niet thuis doen, hè. Er zijn gewoon 3 losse draadjes die ik heb gepakt. Dan kan ik met de ampère tang meten. Ik heb hier een multimeter die gaat maar tot 10 ampère. Dus dan kan ik het niet meten, die gaat dan kapot. Er zit een zekeringetje in zo'n multimeter. Want als het goed is, trekt hij meer dan 10 ampère. Met stroomtang kan ik veel hogere stromen meten. Deze kan tot 400 ampère volgens mij. 300 ampère kan niet, staat erop. Dat moet meer dan voldoende zijn, maar zo'n meting is minder betrouwbaar als daadwerkelijk een meter hier tussen zo'n draadje in zetten om een stroommeting te doen. Dus dan kunnen we kijken wat je voor vermogen trekt, want ja, ze trekken niet het vermogen wat op je motor staat, klopt ook. Als je de motor niet volledig belast, dan trek je niet dat vermogen wat erop staat. Dan trek je minder. Dat is het maximale vermogen wat een motor kan leveren. Maar we gaan er snel starten en we gaan van 0 tot 8 bar en eens kijken hoe lang dat je erover doet. Kraantje dichtzetten onder de compressor.
Dat was hij, 2 minuten. Hatseflats. 2 minuten 47. We laten hem eens leeglopen. Even de compressor uitzetten. Anders staat hij dadelijk op. Dat willen we niet hebben. Zo staat hij ongeveer goed. Telefoon aanzetten. Even wegdraaien dat jullie de code niet kunnen zien van mijn telefoon. Nou, hij staat op 0. Wat is de knop? Hier is de knop om aan te zetten. Komt die, gaat die. ...49 seconden houden we het op. Zo, ik heb hem eromheen zitten. Hij staat op AC, dan is het goed. Dan zullen we eens kijken, dan laten we de lucht eraf. De gegevens die ik nu verzameld heb, dan gaan we eens uitrekenen wat hij daadwerkelijk allemaal doet en hoeveel dat hij geeft, want dan kun je aan de hand van deze gegevens kun je het uitrekenen. Nou, hoe kunnen we het nu berekenen? De eerste test hebben we 0 tot 8 bar hebben we hem gevuld. Dus dat is 8 keren 150 liter hebben we erin geduwd. Ja? Klopt wat ik zeg, hè? 8 maal 150 is 1200 liter. Daar is iedereen het mee eens. Die heeft hij gevuld, hè? Daar heeft hij over gedaan. 2,47 minuten. Dan doen we die 1200 delen door 2,47. En dat is, pak ik even een rekenmachine bij.
gedeeld door 2,47. 486 liter. We ronden alles een beetje af, hè. Per minuut. Waarom komt hij zo hoog uit? Hij zou maar 400 liter in principe moeten geven. Waarom komt hij zo hoog uit? Nou, bij die 0 tot 1 bar en 1 tot 2 bar hoeft de machine veel minder moeite te doen om die lucht erin te krijgen. Hoe hoger de druk wordt, hoe zwaarder het wordt. Dus, dan gaan we van 6 tot 8 bar, dat hij in 49 seconden heeft gedaan. Hij zou in principe 400 liter moeten leveren. Wat moet hij dan leveren? Per seconde, want we zitten daar in secondes. Hè. Doen we die 400, delen door 60. En dat is delen door 60, 6,6,5, 6 iets meer. 400, oh, is 400 gedeeld door 60 is ja, 6,6 liter. 6,7 liter. We ronden het af naar boven. 6,7 liter per seconde. Doen we die 6,7 maal die 49 seconden, zou je in theorie maal 49, nou 327 liter moeten leveren. Ja, 27. Hij heeft er geleverd 300. Zit 26 liter verschil in. Maar dat kan gewoon zomaar met de afwijking op die meters dat ik verkeerd gekeken heb. Ik hoef maar een fractie later te duwen op de stopwatch. Dus bij benadering komt hij redelijk goed in de buurt. Valt helemaal niks tegen. Dus die liters in de hogere bereik, ik denk dat je wel aan de 400 komt. We hebben nu 300 gedaan, omdat 2 keer 150 is. Ongeveer, hè, wat die meters dan zeggen. Dan kom je daarop uit. De stroom 16,6 ampère. En hier binnen heb ik, dat staat daar op de meter, 227 volt. Dan noemen we die 227 maal 16,6. Dat lukt me niet uit de bal. 227 maal 16,6 is 3770 watt. Dat is 3,77 kilowatt. Hoeveel is dat nou in pk's? Dan noemen we het maal 1,36 en dat is maal 1,36 en dat is 5,1 pk. Daar staat de uitkomst uit, 5,1 pk. Dat heeft hij nu gegeven. Ik kan de druk hoger zetten, dan gaan die pk's ook omhoog. Je hebt gezien met die stroommeting, hij begon onderin de 16 ampère, toen hij net liep, 2 bar minder en hoe hoger dat die druk in die ketel werd, zag je hem oplopen, het amperage.
Dus hoe meer dat je moet werken, hoe meer werk dat je moet doen om die druk in die ketel te krijgen, dan zie je het oplopen. Nou, ik heb daar een gemiddelde van gepakt en die was die 16,6 ampère, dat was ongeveer het gemiddelde en dat is 5,1 pk. Ongeveer. Die meter die ik gebruik, daar zit een afwijking in. Je kunt dus zien, wat ze beloven, dat klopt ongeveer wel. Komt er goed bij je in de buurt. Die eerste milliliters, ja, dat komt omdat hij van nul af op moet bouwen. Dan is dat gewoon meer liters. Hij heeft in het begin veel gemakkelijker om er die lucht in te krijgen. Dus, en hij kan, ik meen iets van meer dan 500 liter aanzuigen, bruto. Nou, dan kom je dus op die 486 uit. Maar zo, daar werkt hij normaal niet in. Hij werkt normaal in het gebied tussen 6 en 8 bar. Daar moet je eigenlijk naar kijken. Daar moet je ook veel harder werken. Heb je kunnen zien. Kun je ook zien aan het amperage, hoe hoger die druk wordt, hoe meer vermogen dat je nodig heeft om het erin te duwen. Hoe meer moeite dat je ervoor moet doen. Ik heb het op 2 verschillende manieren berekend. Die ene keer heb ik gewoon gedaan 1200 liter, delen door de tijd. Dan komt er op 486 uit. De andere keer heb ik het laten zien wat hij moest leveren. Dus dat is die 400 gedeeld door 60 seconden is 6,7 ongeveer. En dan maal 49 zou je op 326 liter uit moeten komen. Je kunt natuurlijk ook rekenen met de waardes die je gemeten hebt. Dan pak je die 300 liter, die deel je door 49. Dan heb je de liters per seconde. Die doe je dan maal 60 en dan kom je uit op 367 liter. Nou, daar kom je een 33 liter tekort. Maar ja goed, een afwijking in de meting. Meet het je niet helemaal precies, misschien niet precies die 2 bar verschil ertussen. Er zitten een hoop variabelen in. Het is een benadering wat ik nu heb laten zien. Wil je het echt precies uitrekenen, moet je met geëikte apparatuur gaan werken, geëikte meters, dat je het precies weet. Dat wil je allemaal niet. Dit is een indicatie wat je ongeveer geeft. Nou, die kloppen wel qua liters. De pk's die erop staan, die 6 pk. Ik denk wel dat je daar aankomt. Dus hij zat nou op 16,6 ampère gemiddeld. Dat is ook wel een beetje de max die ik uit zijn stopcontact kan halen. Meer komt er niet uit, wordt het meer, dan gaat mijn automaat eruit. Dat wil je niet hebben. Want zou je die 6 pk zou je die moeten leveren, dan zit je boven de 19 ampère die eruit de stopcontact moet komen. Dat wil die automaat niet. Dus daarom denk ik dat ze hem begrensd hebben op 8 bar. Dan zit je echt aan de max wat eruit kan komen. Zou je hem, want je kunt hem verstellen met de drukregelaar. Je kunt je zo opschroeven naar 10 bar. Maar dan klapt de zekering eruit en dan heb je er niks aan. In praktijk werken de meeste machines op lucht. Die werken rond de 6 bar. 6, 6,3, sommige 6,5. Dan slaat ook de compressor aan. Als je bij die 6 in de buurt komt, dan is het moment dat hij weer lucht gaat draaien. Dat is niet voor niks gedaan. Dat is gedaan omdat de meeste luchtgereedschap op die 6 bar werkt. En die moet je houden, die 6 bar. Daar moet je niet onder komen, want dan werkt het luchtgereedschap niet ideaal meer. Dat doet hij gewoon, heeft hij geen moeite mee. Ik heb hier verschillende dingen getest. Een heel arsenaal aan luchtgereedschap. Ook dingen erbij die heel veel lucht gebruiken. Daar heeft hij geen enkele moeite mee. Dus, ja, wat vind ik van de compressor? Ik vind het een berending. Hij doet wat ze beloven. Het luchtgereedschap wat ik hier heb, houdt hij allemaal bij. Hij is wel behoorlijk groot. Dat is hij. Hij maakt mooi weinig geluid. Dat doet hij ook, want wat ze beloven aan dB's heb ik gemeten in mijn eerste filmpje. Daar voldoet hij netjes aan, dat is geen enkel probleem. Ja, en veel meer kan ik hier niet van zeggen. Ik kan jullie wel vertellen, hij gaat mee naar het werk, die compressor. Ik heb een paar klusjes waar ik veel lucht bij nodig heb. Die compressor op het werk, die rochelt het niet. Die houdt daar gewoon niet bij. Dat heb je kunnen zien toen met deze tafel, de afbraam hier met een stiftslijpertje. Het stiftslijpertje gaat steeds langzamer draaien. Nu heb ik een roeiboot, moet ik met die naaldbikhamer aan de gang. Want die willen we eens even goed aan de tand voelen. En we moeten schuren op lucht, dat gebruikt ook veel lucht.
Tenminste, ik doe graag schuren op lucht, omdat dat machientje gewoon een stuk lichter is als een elektrische schuurmachine. Kun je veel langer vasthouden. Daar word je niet moe van. Dus dat is veel fijner. En dan ga ik met die compressor doen. Dan staat die dagen aan een stuk, moet die horren. Om het bij te houden. En dan weet ik echt of je het lang volhoudt. Want dan moet er gewerkt worden. Maar dat is voor de volgende keer. Dan zullen jullie vast een keer zien dat ik je nou al Big Hammer aan het testen ben. En die toestanden. Nu heb ik laten zien hoe je dus uit kunt rekenen hoeveel lucht dat de compressor geeft. Kun je op 2 manieren doen. Ketel helemaal leeg laten lopen zoals ik gedaan heb en dan laten vullen. Maar dan krijg je een vertekend beeld. Je moet eigenlijk beginnen van het moment dat hij aanslaat van die 6 bar tot zijn maximale. Dat is of 8. Kleinere compressortjes gaan meestal tot 10 bar. Maar meer dan 8, ja, dat hoeft niet. Want je moet gewoon boven de 6 bar blijven. En dan kun je het ook uitrekenen. Nou, op 2 verschillende manieren gedaan, gewoon per minuut. Die andere kwam ik niet aan een minuut. Dan ga ik terug naar een seconde. Liters per seconde. Dan kun je het uitrekenen. Ik hoop, want er waren vragen die ik kreeg. Van hoe doe je dat? Nou, heb ik laten zien. De stroom uitrekenen. Hoeveel pk dat er is. Heb ik ook laten zien. Dus dan kom je uit op 5,1 pk zoals je nu draait. Meer kan er niet uit het stopcontact komen. Heb je hier nog vragen over? Hieronder stellen. Ik wil jullie hartstikke bedanken voor het kijken. En ik sluit af zoals ik altijd doe. En dat is zoals we in Brabant zeggen. Houdoe. Eventjes opruimen. Niet thuis doen. Is gevaarlijk hè, als je niet weet waar je mee bezig bent. Losse draadjes erin. Dit moest nu eventjes om het te kunnen meten. Nu knip ik hem dadelijk weer door de midden, dat ik hem niet meer kan gebruiken. Ik heb hem ook zo kort gehouden dat je er eigenlijk niks aan hebt. Zo heb je er niks aan als verlengsnoer. Dus